zit s'avonds dus thuis. Ik heb mijn hond aan de voeten. Een glaasje port erbij. En dan rustig van de sigaar genieten. Ik leef ik helemaal op wanneer ik een lekkere sigaar zie. Ja, we hebben een raakvlak. En die ene die praat over postzegels bij wijze van gesprekken en die had een postzegelclub, maar wij hebben een sigarenclub. En ja, dat is gewoon geweldig. Je rookt het altijd ballenprotten, maar om dat nog eens een keer zelf te maken, ja, dat is het hem, hè? Ja, ja. Want je bent echt een leefhebber? Ik ben een echte leefhebber. Ik rook al sigaren van al mijn jongetje. En ik ben nog 61, dus gerookt vlees gaat langer mee. Hè? En jij bent de enige vrouw in dit gezelschap? Ja, ja. Inderdaad. Al jaren. Ja, ik vind het heel leuk. Nou ja, anders kwam ik ook niet speciaal van Ameland natuurlijk daarvoor, hè? Want je komt apart van Ameland elke maand naar de Rokersclub. Ja. Ja. Waarom? Nou, je mag hier ongelimiteerd roken. Niemand zeurt van over rook en het is gezellig. Ja, met al die man. Je moet een rustpunt hebben en nou ja, het liefst een cognacje of zo erbij. En dan, ja, het is genieten. Het is echt genieten. Het roken. Even uitgegaan van 50 personen om daar een beetje te hebben. Maar ik zie heel veel hoor. Het mooiste wat mij maakt is dat ik al jaren verdien, dat ik keer trolley-out heen rond en dat er een mansje achter me rond en die zei van, toe man, roek nou eens even naar die sigaar, want ik ren al een kwartier achter jou, maar dit roekt zo lekker. Nou, ik denk, dan heeft een goede keuze maken wat sigaar betreft. En dat is toch echt uniek. Ja, je hebt spullen en dan zie je op een gegeven moment wat bij Heid waaien, wat bij mij, het kwam met Heid niet waaien. Overal wat waaien en dan zie je, jongens, ik ga romte. Ik begin het op te slaan. En dan krijg je er aardig iets aan en dan komt van die in het oren, je krijgt eens wat, ik keep je zelden wat. Dwasjes, daar bewaren je met de sieraad niet, een rinkje en ja, dat soort dingen. Dat is je net volle sieraad, maar het zijn oude dwasjes van pillen, poeiers. Van dokters van 1800 ben erbij. Ik vind dit wel het mooiste eigenlijk. Het stoofje. Want die luidt dus nog het oude, hoe neemt dat, een oud blad onder. Dat is mij altijd hier. En daar hier is dus ik samen, maar ik heb dat wie nooit niet, maar dit is dezelfde kleur. Stoofje hier. En vroeger weer de moor altijd, net alleen bij mij, maar dat wie overal zou je dan kleinigheden hier, die gooit je onder de stoofje daar op dat ding wat onder staat. Nou, dat heb ik nodig, dus ik weer in de light en een knik het onder light, nog iets naar eentje onder en daar laten we wat spul onder. No? Want hier heb ik een verklaring, een bijtje, dat is dus een blauw kiele.
En die heb ik hier over de stoel gegooid, want vroeger had de boeren dan in de huis kwamen in de smark, maar dan ze geen kilo aan de jongens. Strik ieder op vuur, dit jet er dan ik op. Ja, hier op, aan de zijkant jet erop, ja. Maar deze die is dus gehavend. Een knikkerspul, hè, dan. Die zet je vroeger op tafel. Vroeger ging ik van die dingen met je veer. En dan zit je met deze. En dan kon je dit omgaan in de gatsies. En dan kon je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maar als je te vol zit en dan vlieg je de bocht om, dan krijg je niks. Dit hek van mijn broer kreeg toen hij overleden is, was die vrouw dan. Oh, de tappen wat van vroeger. Een origineel bakkersjok. De balrenners broekten dit vroeger en dat kan ik zien, want het is bij de pijp waar ik kom. Het is aan het mijn om het werkt. Maar er zitten jekjes achterom. En daar gingen ze de kokentrompen aan hangen. Want mijn beppe die balrom vroeger ik. Die rond van etens naar zijn beren eind daar. En het werd het schillig hinnegeerd. Ik weet er niks van. Ken me ik net zo volle schelen. Ik heb nooit aardig erom. En wat wij en daarna zaten er met wollen. Nou, dat doet mij net zeer mee.